Nos turque un corso libre de COVID-19, pero nos mesterá esse esforço para si. E esse é fácil. Toma 20 segundos para lavar mão com sabão. Toma distância física de 2 metros. E zero excuse para cada cumprir. Cuida bom mês, boa família, nos país. Mensagem do governo de Corsol. Salud Promé. Empuje para promoção de boa saúde. Diz Promé por rueda de prensa. Nossa de Hofi Cascuranto, nossa missão é para criar awareness de produto nan local, anto como para usar nan bem cozinha. A ideia bem foi, ora nossa bem na terreno, nossa começa a planta semia, do não tiki água, bota mira mata cresce, anto dia bo cosechar dia mata aí, bota senti é smack, é fresco de verdura. Lo qual não é fácil de produto de afo, porque de afo também, basta para esse mang, para me coiega aqui não, então é perde os nutrientes não. A ideia de planta é algo bom para a saúde mental, caminha bota base com natureza, bota rondo de verde, é gestionar bom tiki relaxão de mo vida. Maneira ami ta lantamento trempang, mita kana rond ding hofi, mita wak mi mata nang, mita wak kong lang ta cresce, kiko passo ko nang siting problema of no, anto assim mita sigi mi dia de trabalho ding hofi. Nós temos restaurante que na inglês não tem farm to table, lo qual boting hofi, bota cresce verdura, anto ku verdura e bota vai cozinha. Ando bota cozinhar algo que é produto na mês. Nossa pensa ideia é passou, tu ainda tenho comer, pero tenho focus também riba, lo qual abo como país para produzir também. Nós queremos mostrar todas duas bandas que nós podemos crescer em coisas, então nós podemos trazer comida saudável também. A ideia é para no final nós ter uma comunidade ou uma cultura que de focus riba plantação. Não é certo de hofi grande, pero anche te den bocas, bo fazer algo. Bo planta spinaci, bo planta promentão, bo planta yenkos que dia bo pensa me tenho vai supermarket não, me te vai me curar. De me curar me te cosecha, me te sparseng. Então, me come saudável também. Esse é algo que nós que cria para nossa comunidade também, para não pensar assim, né? Que, não é para o que só, para o futuro também, que ainda pode sentir melhor, pode sentir mais saudável, então, pode viver mais relajado. Pode ajudando o mês para agora aqui e para o futuro. Salud Promé. Empuje para promoção de boa saúde. Diz Promé por rueda de prensa. Feliz dia, meu nome é Sergio Evron, sou representante do Ministério de Desenvolvimento Econômico. De conta importante é Mental Health First Aid. Como human resource manager, é importante para mim por reconhecer certo comportação na seca meu colega não. De maneira como me pode ajudar para evitar que não por vai mais atrás na situação. Me te quero uma preparação como traduz botar raia certo de teoria não nada base do nada que nada e a me expressar aqui como recapacitação. Pero também sumamente importante como outro colega não também porta demos. Me te quero por fora curso. Me te quero importante para tu gente tem conhecimento para nos pode ajudar público mais grande para evitar a pessoa tu gente gosta papia e quizás que assunto tem mais confiança que outro então não pode chegar a convênio para com outro para não pode ajudar a pessoa que mais meio então a mim está full de acordo com o treino mas mais ambtenaar não por hangen training aqui de maneira que nos por ajuda nossa meio está meio traduz meio empregado público para o futuro
Dus met de bijzonder thumbs up bij training en met de recomendatie voor training en dan met een skiële. Met de hopi bom ku nos dapat yung oportunidad de hasi training aqui. Para por conta algo tocante de método de Blaise. Blaise é método hopi prático que todo profissional eigenlijk lo por aplicar no momento que tem crise se canang na trabalho com colega sobre door die método aqui vou por nas coisas que tem este hulp vou por ajudar a colega de uma maneira prática duidelijk op klaar a base de ponto não que também over de Blaise dus acercar colega sabe que está passando com esta ciente pode bisa com outra coisa não com lobo tem cozinha pero se você se ele bom vamos assim método que vou por pasto mesura dentro bom então se é o que o Blaise está fazendo tá método que vou por usar fácil anto caminho que não tem mestre de guarda te hora com profissional por data 1 hora depois ou 2 horas depois então se vai ter tempo que você perde aí vou por toch ajuda e canalizar o processo para ir de caminho bom e transparente. Caminho que não falta informação tem o tempo de crise para o momento que é profissional hulpverlener bem tem situação. Para mim é essa que anificar mais jovem mês, de como por conhecer o mês, então hora que vou conhecer o mês bom, você aqui que vou estar capaz e que como não está capaz, e assim vou por ajuda outro também. Se o bom mês está bom, vou por ajuda outro. Também é tanificar para mim que eu dar um aporte de meu trabalho, se dorgo meu trabalho está de dar serviço, assim ela dá um aporte também no meu trabalho e por assim meu trabalho mais melhor possível. Se dorgo dar serviço, vou estar com diferente tipo de pessoa, então assim vou poder com cada situação melhor. Para mim, mental first aider tá gente que para ajudar a sua comunidade. Você me dá seguro que ele é que lo vai contribuir assim nós tour por dona man tem a situação que nós está passando dentro de agora. Salud Promé, un empuje para promoción de boa salud. Diz Promé por rueda de prensa. Ansiedade ou medo é síntoma psicológico ou problema psicológico que mais frequente nós temos em prática. É como frequente maneira depressão. Do qual que botaria para hopi biata que gente também doctor de casa que é problema não físico de ansiedade. Banda de lo que é sintoma não físico sempre também tem parte que é sintoma não psicológico. Anto lo qual que botaria para que gente tem medo exagerado ou medo contínuo para tema em particular maneira, por exemplo, medo para morto ou medo para uma enfermidade, ou medo para algo malo por passar, vou ser querido, de outra pessoa por ter medo para perder trabalho, ou medo para soledade, que é tema não que está causal de nossa vida normal, mas você mira que a gente tem medo exagerado. Importante para evitar de cair de medo e a ansiedade, ora uma pessoa pode reconhecer o pensamento não aqui. Pensamento não negativo. Hopi bia baudi e ansiedade não tem pensamento não negativo que tem influência de bom gente, seu sentimento, sua emoção, pero sua conduta. Então, em primeiro lugar, lo tá reconhecer pensamento não negativo e de dois lugar, lo tá para por fazer algo para por relajar mesmo. Manter uma saúde mental em geral, por exemplo, comiendo saudável, durmiendo na tempo, sossegado o corpo, hacer exercício, em particular exercício de relaxação. E a parte de socializar com outro. Se todos botarem para
que é medo que botar pensamento na negativo é difícil para o la ganar los, é importante para o por buscar ajuda profissional. Pero também é importante não queda busca informação que vai nutrir o medo. Queda busca coisas na riba média na social ou internet, então queda busca coisas que queda nutrir o medo que já botem. Então, pensa pouco mais positivo, busca informação que pode ajudar a balançar e pensa mais positivo e relaxar pouco mais. A parte disso aqui, nutrição é muito importante, o piano não para que tu vives aqui, mas agora você come saúde, viva saúde, isso aqui também tem uma influência positiva em você, em forma de vida. Para cada pensamento negativo, tem um pensamento positivo. Se você por cambia cada pensamento negativo em um positivo, esse aqui por ti melhor resultado. Pensa positivo. Corsou, tá nós escorrebo ou abo escorre nós, como é nang bendicionar para chamar nang cas. Bote na nos vida com bo color, bo sabor e bo ritmo sem igual. Colonan de arco-íris, den bo caia nang, den bo água nang, den bo traje nang. É sabor de bo cozinha, mesmo único que bo me está. É ritmo de bo idioma, de bo cantar e bo zoiar. Cerca bo dia ta abre com um solo brilhante e aire de vento fresco. E à tarde ta cera com cielo pintar, obra maestro assim simples desvelar. E assim não sa de aqui não está. Pero não tem importar se nós nasce aqui ou até depois nós conhecemos. O que tem importante é que boa turma nós temos braça não. Maneira boa turma milhares de outros rio, de leu e de cerca, crescendo-nos junto como rumão de outro. Você, para chiquito que vou portar, você tem roupa de oferecer um que a tribo sonha e luta para alcançar sua meta. Mas não obstante a limitação, aqui nós por cultivar nosso talento. Você não está permitindo nós que a vida está fácil. Mas o reto tem seguro, com nos posoro para nos turtin suficiente para amanhã. Lo que nos tem que corda tá, com cerca de outro nos está. Com nos força da nossa união, de tempo malo e de tempo bom. Que se nos quer progressar, nós não por largar nenhum gente atrás. E nós não por seguir neglijar. Que nós accionamos de determinar que o futuro nos lo mira junto para nós mesmos e seguinte geração. Que tas trova nós que nota nos mesmos. Nota nos mesmos, Mr. Cuida, é a abundância que você compartilha. Nota nos mesmos, Mr. Cria mais perspectiva fora de oportunidade que você oferecer, da quem lo cosechar boa riqueza e desenvolver bom potencial. Mas o que mais você pede de nós? Que nota para lagabo melhor atrás de lo que nós sabíamos. Se nota nos awe, da quem sim amanhã. 10 anos nos adrenda de boto junto, navegando nos próprio vela. É importante para nos realizar que nós mesmos está na timão. E agora, mais que nunca, chega o momento para fijar direção e puntra nós mesmos, mi país. Kiko lota mi compromisso cubo. Mi país está mi compromisso. Para meio de mensagem em cada bate humorístico, e te põe um spil diante de nos cara para nós estar consciente de onde nós está. Mi país está diverso. Onde mi compromisso está para ser mais tolerante que mim, mais forte que mim, mais duro. Corsou, mi país, mi compromisso está para seguir inspirar a seguinte geração. Mi país lo conoce generación que lo cambia mundo. Mi compromiso está para guiar y educar.
É difícil para o la ganar los, é importante para o por buscar ajuda profissional. Pero também é importante não queda busca informação que vai nutrir o medo. Queda busca coisas na riba média na social ou internet, então queda busca coisas que queda nutrir o medo que já tem. Então, pensa pouco mais positivo, busca informação que pode ajudar a balançar e pensa mais positivo e relaxar pouco mais. A parte disso aqui, nutrição é muito importante, o piano não para que tu vives aqui, mas agora você come saúde, viva saúde, essa aqui também tem uma influência positiva em você, em sua forma de viver. Para cada pensamento negativo, tem pensamento positivo. Se você por cambia cada pensamento negativo em um positivo, essa aqui por ti melhor resultado. Pensa positivo. Corsou, ta nós escorrebo, ou abo escorre nós, como es nang bendiciona, pa yamabo nang kas. Bote yena nos vida ko bo color, bo sabor e bo ritmo sin igual. Colonan de arco-iris, den bo kaya nang, den bo awa nang, den bo traje nang. Es sabor de bo cucina, mesmo único ko bo me está. El ritmo de bo idioma, de bo cantar e bo zoiar. Cerca bo, dia ta abre com solo brilhante e aire de viento fresco. E à tarde ta cera com cielo pintar, obra maestro assim na simple desvelar. E assim não sa de aqui não está. Pero não tem importar se nos nasce aqui. O que tem importante é que boa turma nos tembo braça não. Maneira boa turma miles de outros yu, de leu e de cerca, crescendo-nos junto como rumán de outro. Você, pa chiquito que vou portar, você tem roupa de oferecer um que a tribo sonha e luta para alcançar sua meta. Passou não obstante limitação, aqui nós por cultivar nosso talento. Você não está permitindo nós que a vida não está fácil. Passou reto tem seguro, com nos posoro para nos turtin suficiente para amanhã. Lo que nos tem que corda tá, com cerca de outro nos dá. Com nos força da nossa união, de tempo malo e de tempo bom. Que se nos quer progressar, nós não por lá ganhar gente atrás, e nós não por seguir neglijar. Que nós accionam de determinar que o futuro nos lo mira junto para nós mesmos e seguinte geração. Que tas trova nós que nota nos mesmos. Nota nos mesmos, Mr. Cuida, é a abundância que você compartilha. Nota nos mesmos, Mr. Cria mais perspectiva fora de oportunidade que você oferecer, da quem lo cosechar boa riqueza e desenvolver bom potencial. Mas aqui com mais que você pede de nós, que nota para lagabo melhor atrás de lo que nos vinha. Se nota nos awe, da quem se amanhã. 10 anos nos adrende de boto junto, navegando nos próprio vela. É importante para nos realizar que nós mesmos tá na timão. E agora, mais que nunca, chega o momento para fijar direção e puntra nós mesmos, mi país, Kiko lota mi compromisso cubo. Mi país, a mi compromisso. Para meio de mensagem em cada bate humorístico, e depois nos pil delante nos cara para nós estar consciente de onde nós está. Mi país está um universo.
Tem livestream na pavimento e na holandês para cada quem hace su propio escojo. Essa aqui está arriba, governo.live.com. E, naturalmente, nós está aplicando regras de higiene em conexão com o COVID-19. Me passa a palavra imediatamente para o ministro-presidente de Curaçao, senhor Eugênio Regenat Kuboso. Feliz dia, bom semana. Com respeito para nós invitado especial, senhor Raymond Knops, lo minha sua introdução na holandês. E, naturalmente, a hora de pergunta, nós lo por fazer aqui no papimento. Dames en heren, vandaag ronden wij Nederland en Curaçao een traject af voor beter en sterker Curaçao, waar wij samen maanden mee bezig zijn geweest. Met breed aankondigen dat ons een politiek akkoord te bereiken, ja, dat hebben we, in een positieve sfeer. Over en weer is er sprake van commitment in een zeer onzekere tijd. Nu kunnen we samen verder werken aan de noodzakelijke hervormingen en investeringen op Curaçao, die weer zorgen voor een heel belangrijk perspectief. Met financiële en technische hulp zijn we in staat te investeren in kwaliteit, beter onderwijs, toegankelijke zorg, duurzame economische ontwikkeling, een effectieve en slagvaardige overheid en solide overheidsfinanciën. Ik wens nogmaals een warme bombini aan staatssecretaris Knops en zijn delegatie. Bedankt voor uw inzet om de onderhandelingen, zowel op afstand als tijdens mijn bezoek in Nederland, succesvol af te sluiten. We zijn samen erin geslaagd om tot goede afspraken en een juist samenwerkingsverband te komen. Verder gaat mijn dank in het bijzonder uit naar de Nederlandse premier Mark Rutte en ook de minister van Financiën, Wopke Hoekstra, voor hun inzet, commitment en steun en vertrouwen in de Rijksministerraad. Ook natuurlijk mijn collega's binnen de Raad van Ministers en het parlement van Curaçao voor hun steun en samenwerking. Ook en heel belangrijk de waardering voor de inzet van alle ambtenaren en experts, ook vrijwilligen, die bijgedragen hebben. En natuurlijk de ambtelijke teams aan beide kanten van de oceaan, die op een zeer professionele manier onderhandeld hebben. Ik wil waardering uiten voor de manier waarop we met elkaar hebben samengewerkt, ook tijdens de Rijksministerraad. Ik vond het met name belangrijk dat er geluisterd werd naar hetgeen ik namens Curaçao naar voren heb gebracht en dat er begrip ontstond voor de uitdagingen waar Curaçao mee geconfronteerd wordt. Op basis daarvan konden wij in het weekend de meer ingewikkelde onderdelen verder samen uitwerken. En vandaag staan we hier met een eindresultaat waar we als partners tevreden over zijn. We kunnen samen hoop en perspectief bieden aan de burgers van Curaçao en dat was altijd het streven. Laten we nu samen een nieuwe fase ingaan waar wij voor ons, Curaçao, belangrijk is om op eigen kracht te staan. Met naast ons een solide partner die ons steunt op deze weg. En nu gaan we aan de slag. Meteen. Nos tabang pa uma etapa novo, junto pa sombra da trabalho team. Dank u. Hartelijk dank, minister-president Regenat. Ik geef nu het woord aan de staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, de heer Raymond Knops. Met u. Bon dia, Bon Simon. Minister-president Regenat, dank voor de mooie woorden. Ja, we hebben inderdaad de afgelopen periode veel gesprekken gehad samen met de regering van Curaçao. En we hebben, dat kunnen we nu zeggen, uiteindelijk overeenstemming bereikt. En dat is een felicitatie waard, ook in de richting van de regering van Curaçao. Die juist in deze moeilijke tijd, waar vele mensen voor vele uitdagingen staan, het lef heeft gehad en de verantwoordelijkheid heeft genomen om die dingen te doen die in het belang zijn van het land Curaçao. Curaçao heeft, zo hebben we afgelopen vrijdag in de Rijksministerraad kunnen vaststellen, voldaan aan de voorwaarden uit de tweede tranche. En daarmee was hetgeen wat we de afgelopen weken hebben gedaan, om te spreken over de derde tranche, kon daarmee ook worden afgerond.
En heel belangrijk, daarmee komt ook nieuwe liquiditeitssteun en zal het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling worden opgericht. Nederland geeft niet alleen liquiditeitssteun, maar verbindt zich ook door middel van deze entiteit langjarig aan samenwerking met Curaçao om ervoor te zorgen dat ook de economie in Curaçao weer tot ontwikkeling komt. Sinds april, toen we net geconfronteerd waren met de situatie van corona, van COVID, hebben wij onmiddellijk de helpende hand uitgestoken naar Curaçao voor noodhulp en voor liquiditeitssteun. Daar werden voorwaarden aan verbonden. Omdat, zo waren wij van mening, juist in deze tijd het goed is om nog eens te kijken, doen we de dingen goed? En moeten we die crisis die we nu met z'n allen over ons heen hebben gekregen niet gebruiken om de goede besluiten te nemen en de goede keuzes te maken? Dat geldt zowel voor Curaçao, maar dat geldt net zozeer ook voor Nederland. En we hebben een voorstel neergelegd in de Rijksministerraad van 10 juli. Daar is al veel over gezegd en de minister-president heeft daar aangegeven dat Curaçao niet kon instemmen met dat voorstel. Maar wat we gedaan hebben, en ik wil het toch benadrukken om ook aan te geven hoe belangrijk de band in het Koninkrijk is, we zijn blijven praten. We zijn met respect voor elkaar blijven praten. We hebben geluisterd naar elkaars argumenten en dat heeft geleid tot aanpassingen in het voorstel zoals dat indertijd in 10 juli door mij is voorgelegd aan de Rijksministerraad. En dat Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling gaat 2 dingen doen. De hervormingen begeleiden samen met de regering van Curaçao en de ontwikkelingen mee stimuleren. En nu klinkt dat misschien een beetje abstract. Hervormingen, wat betekent dat dan? Nou, dat betekent zaken die voor de mensen van Curaçao van belangrijk zijn, oppakken. Banen creëren. Een dak boven het hoofd voor alle mensen. Eten voor de allerarmsten. Goede scholen, goed onderwijs, omdat dat bijdraagt aan ontwikkeling. En zorg waar je ook je bejaarde moeder aan kunt toevertrouwen. En met de oprichting van dat COHO, ik heb begrepen dat als je dat uitspreekt als COHON, dat dat dan meteen heel krachtig klinkt in het papiamento. Met ballen, dus gewoon, we gaan ervoor. Dit is niet voor mensen die bang zijn voor de toekomst, dit is mensen die geloven in de toekomst. Die met dat orgaan aan de slag gaan. Gaan we een nieuw hoofdstuk in van vrijwillige, maar niet vrijblijvende samenwerking tussen onze 2 landen. En er liggen unieke kansen, ik ben er echt van overtuigd, om juist deze crisis te benutten, om de goede keuzes te maken, om daarmee ook perspectief te bieden voor Curaçao. En de problemen zijn enorm. Wereldwijd zijn die problemen enorm, maar hier, vanwege de afhankelijkheid van het toerisme, nog groter. Veel mensen zijn aangewezen op voedselhulp en daar willen we van af. We willen die mensen perspectief bieden. En ik ben ervan overtuigd dat met het akkoord dat wij bereikt hebben, dat we dat ook kunnen doen. Ik ben nu 3 jaar verantwoordelijk voor het dossier, ja zo heet het dan, dossier Koninkrijksrelaties. Maar het is eigenlijk geen dossier. Het gaat altijd over mensen. En vanaf de eerste momenten dat ik hier op Curaçao geweest ben, heb ik me altijd bijzonder welkom gevoeld. Omdat de mensen vriendelijk zijn, gastvrij zijn en openstaan voor samenwerking. En altijd als ik hierbij ben, dan word ik vrolijk. Ook al is de situatie misschien niet altijd zo, maar er is altijd een soort van vrolijkheid en optimisme wat mij zeer aanspreekt. En de saamhorigheid van Curaçao hebben we juist in deze tijd nodig. De trots op het eiland, de trots op de afkomst, de trots ook vooral op de toekomst en de gezamenlijke toekomst is iets wat we samen kunnen doen. En ik wil daar heel graag aan bijdragen. Wij hebben natuurlijk ook verkiezingen komend jaar. Ik weet niet wat er daarna komt. Wat mij betreft zou ik graag doorgaan met deze verantwoordelijkheid, omdat het gewoon een hele mooie portefeuille is. Het gaat over mensen, het gaat over de toekomst van mensen. Ik heb in mijn bezoeken veel mensen ook mogen spreken op het eiland. Tante Emma Eeman met haar prachtige initiatieven. Ik heb gesproken met mensen die in de problemen zitten vanwege de economische crisis. En die echt dagelijks proberen om het hoofd boven water te houden. En juist voor die mensen hebben wij dit akkoord gesloten. En ik ben dan ook heel blij dat we deze mijlpaal bereikt hebben. Maar ik zeg de minister-president van Curaçao na, het is mooi om een overeenkomst te tekenen met hele goede intenties. Maar het komt er nu op aan om Huntu dat te gaan oppakken met elkaar om die toekomst van Curaçao vorm te geven. En ik dank ook vanaf deze plek namens de Nederlandse regering nogmaals het kabinet Ruggenaat voor haar inzet. Ook de ambtelijke ondersteuning daarbij van beide kanten die de afgelopen tijd ontzettend veel werk gedaan hebben. En ik heb er alle vertrouwen in dat we de weg omhoog nu kunnen inzetten. Dank u wel. Dank u wel, staatssecretaris Knops. En dit brengt ons meteen tot het moment van ondertekenen. Ik vraag alvast minister-president Ruggenaat om naar de tafel, de gereedstaande tafel te lopen. Om daar individueel de ondertekening te doen in tweevoud. We doen het individueel zodat we rekening kunnen houden met social distancing.
Esse que mendi que cada mandatário firma separadamente. Depois de firma por 2, e cada 3 mandatários assim, essa aqui, nós temos momento, caminhamos por saca, portreto junto. E agora nós fazemos esse de set de fotógrafo para nós por manter a distância aqui delante. Danke, Minister Presidente Regenat, nós te pedimos se Minister Presidente Regenat por para aqui rato para mim. Staatssecretaris Knops is nu aan het tekenen. Ik vraag alvast minister Martina si é por a preparar para seguidamente. Também por firma. Ora, tur 3 a firma, não lo para dilante. Aqui para o momento histórico. Dank u wel, staatssecretaris Knops. Zou u misschien ook even aan de kant kunnen wachten terwijl minister Martina... Oh nee, sorry, dat is mijn fout. Hij is nog aan het tekenen, maar meteen daarna zal meneer Martina ook komen tekenen. Vandaar, dan begrijp ik het. Sí, pues ahora tengo guía para tu fotógrafo para nambini den set de 3. Nós te pedimos para começar a preparar a cena. Para cada dia, cada set por firma, por dispensa, saque portret de 3 en conjunto. Sí, es de la certa minister Martina. E guia lo toma lugar door die e 2 nang kuta no mi pide nang hisa nang mang senhor Figueroa com senhora Martes antori nang lo guia e 3 set nang of e set de 3 cada dia. E com a última firma aqui, tur firma está completo. Me chama tur mandatário. Danke, senhor Martina, por queda para aqui, não? E foto momento, é momento para sacar portreto tomar lugar agora aqui, sim? Me tá pedindo tur 3 mandatários para a banda de outro na reia assim aqui. Nós tá pondo fotógrafo não se é setting assim aqui tá ok, por sobre a distância nós tá respeitando. Nós tá sigue bom de guia de snang. Por favor, tem espaço para tu rende saca portret para nós por ter conta com a medida não de higiene. Nós tá pedindo tu rende sigue a guia. Sí, nós está compreendendo a emoção de momento, nós está haciendo 1 para 1, nós temos a seguinte rei agora aqui de 3 fotógrafos. Sí, está momento naturalmente, histórico, decisivo para nosso futuro. Na final de sacamento de foto, naturalmente nós temos o camarógrafo, que também mestre no espaço. Ora, quando nós acaba com o sacamento de portrait, nós damos espaço para o camarógrafo também, a vista ampla para não poder gravar o momento aqui. Nós estamos assim turcos, mas lhe é possível, já nos sobra amplo espaço para o momento que nós por saca portreto. Ora nós acaba saca o portreto não, e mandatário não, lo subi riba stage, no momento aqui, me tawak rato com o camarógrafo não, nós está completo. De maneira que me pedi cada mandatário para, por favor, subir atrás de na cátedra. Mas danke e está na seu lugar para me chamar para bem. Nós vamos começar com a sessão de essa pergunta.
Claro. Mas já danke para o aplauso bom merecido. Essa sessão de perguntas nos arrasa palabração caba, cultura e nós acaba agora com a parte de fotografia. Prometo nós chega na parte de sacamento de continuação com a pergunta na nós te dona turno na ministra Martina para dar uma declaração cortica maneira mavisa anteriormente do programa. Cuboso, ministra Martina. De minha parte também bom dia e dorco o senhor Knopstey me também lo dirigi cortico na holandês. We kunnen uitermate tevreden zijn met het resultaat dat vandaag wordt bekrachtigd door deze ondertekening. Nederland en Curaçao hebben onderhandeld en we hebben een oplossing gezocht voor de knelpunten. Altijd oplossingsgericht kunnen we met elkaar tot oplossingen geraken. De overeenkomst die vandaag wordt geformaliseerd maakt dat we verder aan de slag kunnen en met name onze economie kunnen gaan verstevigen. Er komen mogelijkheden vrij voor de bedrijvensector. Er komen mogelijkheden voor investeringen. Er komen mogelijkheden om uiteindelijk werkgelegenheid te creëren, banen voor onze mensen. En dat is heel belangrijk, met name deze crisis in ogenschouw genomen. De stap die we vandaag hebben bereikt is een enorme grote stap voor het fundament dat we met elkaar gaan creëren voor een gedegen sociaal-economische ontwikkeling van Curaçao. Als minister van Economische Ontwikkeling kijk ik uit om deze mogelijkheden ook werkelijkheid te maken, als ook te implementeren. En tezamen met Nederland Curaçao naar haar volgende fase te brengen van ontwikkeling. Hartstikke bedankt aan ieder die hier aan mee heeft geholpen. Hartstikke bedankt, minister-president, voor de leiding die u heeft gegeven aan dit proces. De heer Knops, voor de mogelijkheden die u heeft geschapen. Ook de mogelijkheden om met elkaar te onderhandelen en uiteindelijk een resultaat te bereiken. Alle ambtenaren, iedereen die haar medewerking heeft geleverd, ook namens mij, hartstikke bedankt. En we kunnen nu positief, constructief aan de slag. Dank u wel. Ook aan u, dank, minister Martina. En dan zijn we bij de zaal aangekomen. De journalisten, daarmee heb ik al afspraken gemaakt. We hebben de tijd tot 11 uur en die zullen we gebruiken om iedereen de ruimte te bieden om een vraag te stellen, indien mogelijk meerdere. Durante a identificação mes, bisa para qua medio nantahasi e pergunta, naturalmente conciso. Nós está começar aqui não, nós tem micrófono de sala, nós está começar. Me pora mira e outro man não. Mag ik hem vasthouden? Nee. Bon dia, allereerst. Dit akkoord is getekend en de eerste uitdaging dient zich nu al aan. Vanmorgen heeft het Outbreak Management Team in Nederland gezegd: jongens, er is een negatief reisadvies voor deze kerstvakantie. De afgelopen maanden heeft de hospitality sector het enorm zwaar gehad. Met één lichtpuntje aan de horizon, namelijk als we december redden, en als we het overleven tot die tijd en als we het kunnen uitzingen, dan hebben we dan wat toeristen en dan krijgen we wat vet op onze botten. Dat laatste sprankje hoop is u nu door de neus geboord. Staatssecretaris Knops, mijn vraag is aan u. Is Nederland zich bewust van de gevolgen die dit advies van het Outbreak Management Team heeft voor Curaçao? En is Nederland voornemens om daarbij te helpen, daar iets aan te doen? We zullen in het vervolg ons beperken tot 1 vraag. Dank u wel. Staatssecretaris Knops. Jazeker. Kijk, deze coronacrisis die zorgt ervoor dat wij niet alle besluiten volstrekt autonoom kunnen nemen. Wij worden soms gedwongen om bepaalde besluiten te nemen. En dit is een advies van het OMT. En daar zou ik het graag willen laten. Want dat is een club van professionals die het kabinet adviseren op basis van hun deskundigheid om te kijken wat de beste oplossingen en maatregelen zijn. En zoals u weet is er de afgelopen weken regelmatig een bijstelling heeft er plaatsgevonden van maatregelen om het aantal besmettingen op een aanvaardbaar niveau te krijgen, zodanig dat ook de gezondheidszorg niet overbelast wordt. En als er één iemand is, en ik heb het zojuist al gezegd, die overtuigd is van de gevolgen van mogelijke maatregelen, niet alleen op het Nederlandse vasteland, maar ook in de Caribische delen van het Koninkrijk, dan ben ik het wel.
Is dat een garantie dat bepaalde maatregelen niet genomen worden? Dat kan ik u niet zeggen. Morgen is er een ministeriële commissie COVID-19. Daar worden besluiten genomen. Ik kan daar niet op vooruitlopen. Ik kan wel zeggen dat alle adviezen natuurlijk gewogen worden en uiteindelijk een politieke verantwoordelijkheid genomen zal moeten worden voor welk besluit je ook uiteindelijk moet nemen. Maar dat de consequenties voor Curaçao nu al en eventueel bij aanvullende of langere maatregelen enorm zijn, daar zijn we ons zeker van bewust. Ja. Dank u. De volgende vraag. Meneer Pieter? Nee? Dan, ik zie 3 handen. We gaan ze gewoon achter elkaar. We beginnen met meneer Pieter, dan gaan we naar Scope enzovoorts weer dit rondje. Ja. Mita Anthony Peter, die extra. Mita stel me pergunta na papiamento. Para primeiro rugnaat. E kohu aqui, que garantia, pessoal como vai bem para outro ano vai ter eleição. Que garantia nós temos que kohu aqui lo sigue de próxima governação, que lo dona conteúdo e sigue dando conteúdo no dia. Sì, a intenzione è mi da che per parte da guardo salvaguardia door ku e coho e collaborazione da guardo ancrada in lei. Den Rijkswet ku award ki também nos a sostener den Rijksministeraat Jabierne para seguir na sua caminho bij Raad van State junto com nos pergunta não e landspakket ku ta e paquete di reforma e também collaboração entre Curaçao e Holanda ku nos acaba de firma também ta kana pariu ku e Rijkswet. En a duração também para 6 anos, pero lo más importante ta maneira nos ahasite ainda ta consultar e hanya sostém di parlamento para o programa aqui, para sostener, para o guardo executar em sua totalidade e amanhã o guardo ancrar também, por exemplo, de nos meerjarenbegroting. Essa é a melhor maneira para sorrir para continuidade e de nos banda também que demonstra o benefício para papel de Curaçao. Também crença profundo que se for de hora aqui, nos laga mira que cotatur é resultado não positivo de quase o Knops a nombrar algum award que possale for de colaboração aqui anterior nos comunidade mês lo sigue apoiar para nos queda executar essa aqui na em mesma direção. Dank u. A seguinte pergunta para o senhor Schoop. Yves Schoop. Cooper. Dispensa. Mijn fout. Yves Cooper, ik ben een zelfstandig verslaggever. Meneer Knops. Minister Martinez zei op een gegeven moment dat het koloniaal was en onacceptabel. Minister van Justitie Quincy Grigori noemde het misbruik van macht. Wat hebt u veranderd aan die tje, dat nu iedereen wel blij is? Nou kijk, we zitten in een crisissituatie en dat was ook de reden dat dat oorspronkelijke voorstel van 10 juli best wel snel ook, er was een korte tijd voor de landen om daarna te kijken. Dus die eerste reactie, die begrijp ik ook en daar hebben we ook in de Rijksministerraad van 10 juli over gesproken. Daar ging overigens wel een hele voorbereiding aan vooraf, waarin op hoofdlijn natuurlijk de richting werd aangegeven. We worden allemaal met deze crisis geconfronteerd en dan moet je onorthodoxe maatregelen nemen. De vraag zojuist al over de impact op de economie is enorm, maar ook op de volksgezondheid. En we zaten toen in een tijd dat het nog niet zeker was dat iedereen die IC-capaciteit nodig had hem ook zou krijgen. Daar kwamen we vandaan. Dat hebben we gelukkig ook, mag ik daar ook hier een compliment voor uitspreken aan de mensen die hier verantwoordelijk zijn voor de bestrijding van de pandemie, dat in Curaçao heel goed nu onder controle is. Maar je weet nooit hoe je dat virus, of je dat altijd kunt beheersen. Wij zijn daarna in gesprek gegaan met elkaar en we hebben natuurlijk die gevoeligheden die er zaten, die heb ik natuurlijk ook beluisterd, die hebben we ook besproken. Die hebben ook geleid tot aanpassing van teksten. En ik snap heel goed de emotie, want probeer je even voor te stellen, in Curaçao, afgelopen maanden, wat er allemaal gebeurd is, een economie die al kwetsbaar was en die als gevolg van de pandemie alleen nog maar meer onder druk kwam te staan. Maar we zijn altijd op een goede manier in gesprek gebleven. En dat heb ik zojuist ook aangegeven. En dat heeft uiteindelijk ook geleid tot het akkoord wat we zojuist getekend hebben. Waarin, en ik heb dat uitgesproken, maar ik voel het ook. En ik voel het ook van de zijde van de regering van Curaçao. Vertrouwen is dat we dit pad, wat helemaal geen gemakkelijk pad zal zijn. Want tekenen is heel eenvoudig en afspraken maken. Maar het allemaal uitvoeren van beide kanten. Dat vergt zeker nog veel inspanning van ons allemaal. Dat we dat op een goede manier gaan doen.
Nou, u zult dadelijk zien wat er veranderd is op het moment dat de stukken van de Raad van State terugkomen en aan de parlementen worden aangeboden. Dan start het hele parlementaire proces. En dan zal ook duidelijk zijn wat er veranderd is. Maar een van de elementen die veranderd is dat er meer betrokkenheid komt van in dit geval Curaçao bij de samenstelling van het bestuur van de entiteit. Ook bij de evaluatiecommissie van de entiteit. En natuurlijk het grote vraagstuk van tast deze entiteit de autonomie van het land Curaçao aan. Nou, dat is door zeg maar, een aanpassing in teksten is dat verduidelijkt, dat niet het geval is. En dat heeft er ook toe geleid dat de regering van Curaçao, maar goed, dat kan de minister-president beter zelf uitleggen, heeft ingestemd. Ik heb vooralsnog nog 5 vragen van de heer Draaier, mevrouw Trinidad, da Costa Gomez, Zulfaran en Broeren. We gaan die volgorde af. Meneer Draaier. In navolging van de vraag van mijn collega Cooper. En de vraag is gericht aan meneer Martina. U heeft inderdaad gezegd op een persconferentie direct na 10 juli, geloof ik, dat het onacceptabel en koloniaal was, het voorstel wat daar lag. Welke koloniale aspecten zijn er nu uitgehaald, specifiek? Even rectificatie, ik heb nooit het woord koloniaal gebruikt. Dus ga maar terug naar alle tapes, et cetera. Ik heb nooit het woord koloniaal gebruikt. Wat ik heb gezegd is, de manier waarop het proces heeft plaatsgevonden was voor ons niet acceptabel. En inderdaad, het proces is onorthodox geweest en daar zijn ook redenen voor net genoemd. En we hebben ook gezegd dat de inhoud zoals het was gepresenteerd, wij niet mee akkoord konden gaan. Wat is er toen gebeurd? Wat er toen is gebeurd is de angel, de knelpunten, de aspecten waar wij problemen mee hadden. En die komen allemaal neer op 1 punt, ondermijnen van autonomie. Dat is uit de wereld geholpen. En daar was het ons om te doen. Dat is in gesprekken met elkaar, zeg maar, verklaard. Trouwens, staatssecretaris Knops heeft ook uitgelegd aan de Tweede Kamer dat het nimmer de bedoeling is geweest om autonomie te ondermijnen. En als dat dan de angel is, laten we daar met elkaar over praten en de wording zodanig formuleren dat daar geen misverstanden meer over zijn. En dat is het belangrijkste wat we hebben bereikt. En op het moment dat je kunt verklaren en comfortabel voelt dat de autonomie niet wordt ondermijnd, dan is er sprake van een structuur om samen met elkaar Curaçao datgene te geven waardoor ze kan streven naar meer zelfredzaamheid, sterker zijn en meer weerbaar zijn tegen crisissen die aan kunnen komen. We gaan verder met mevrouw Trinidad. Bom dia, goedemorgen. Nicole Trinidad voor Radio Direct, Directe Media. Meneer Raymond Knops, bedankt voor uw visite hier op het eiland Curaçao. Mi pergunta também na primeiro-ministro de Curaçao, senhor Eugênio Regenat, e também ministro de Economia, Dr. Steven Martina. Que é consensus Rijkswet a ser pública, ou seja, ela vira openbaar. Pero que aqui é consensus Rijkswet não está algo que a vira público. E a pergunta está, de com o povo de Curaçao não por mira essa aqui, lo qual que a ser firmar. De com é minister passa para mim via de Raad van State, para depois é para a Tweede Kamer e para depois numa é vira público. Pergunta aí, lá me pone assim aqui no momento que nós não vai de acordo com o que está tendo para mesa 10 de julho, na momento aí a escolher para assinatura documento não é público. Essa aqui está processo diferente, o qual me pode estar que nós de nos banda o máximo para informar parlamento, na primeiro lugar, de tour e o qual logra de conversação, tour cambio não que logra e perspectiva que está cria. Essa aqui a forma base de acordo e para clarificar, o qual afirma agora que está landspakket, que está onderlinge regeling conforme artículo 38 de nosso estatuto, inciso 1. Um acordo entre Curaçao e Holanda, e PC nos afirma essa aqui, esse te forma base também para o programa de execução que lo sigue agora aqui. E Rijkswet, maneira colega dan também explica agora aí, nós aqui tem comfort com o conteúdo e com atender com os pontos de preocupação e nos aloga
cambio nan ku sigur tapone ko ook in ons spoor sostener pesigi na su caminho by Raad van State pa Consejo junto que aqui abai pergunta nan tambe di nos banda di Corsou caminho nos que para Raad van State duna Consejo ou seja incorporar nos puntos nan de Consejo nan vai duna riba e totalidade imita querer ku riba aqui riba e pergunta e nos loak na que momento e documento nan e lo por via público, pero mientras tanto nos lo vai seguir duna después de haber más información, riba tanto el landspakket como cambio nan ku alogra den conversación tocante el Rijkswet. Señor Martina. Está de acuerdo con el señor ministro-presidente. El documento no pudiera público para sobre a procedura no te permite para el documento virar público. Assim, simples está, tem procedura com a lei aqui mexicana, então tanto que a lei aqui não vai para o Parlamento de Corsou e não tem documento público e como tal, no momento aqui não pode compartilhar o conteúdo na modificação de Duna Parlamento of Media e documento. Que essa é a minha espera que nós está compreender, que nós está canando segundo procedura que está ancrada de nosso estatuto. Danke, Minister Martina. Meeting 6 perguntas pendientes de senhora da Costa Gomes, senhor Sulvaran, Brura, Rafaela Hart e Nobrega. Nós temos 10 honor. Meta apreciação nos por ter conciso. Meta sigue com a senhora da Costa Gomes. Hi, bon dia. Ik heb een vraag eigenlijk voor de staatssecretaris. We hebben hier gehoord dat er aanpassingen zijn gemaakt, textueel. Ik begrijp dat de documenten nu nog niet openbaar zijn. Maar gezien de polarisatie ook in de gemeenschap, vooral als het gaat om de knelpunt van autonomie, zou ik hopen dat u in uw antwoord toch de moverende redenen van Nederland zou kunnen aangeven op mijn volgende vraag. Een van de belangrijkste punten in de Rijkswet waar de autonomie eigenlijk wordt aangetast is artikel 33. Dat gaat over het verscherpt financieel toezicht. Als je de memorie van toelichting erop naslaat, heeft Nederland ervoor gekozen om juist geen limitatieve opsomming te maken van wanneer dit van toepassing zou zijn. Voor de mensen thuis, dit betekent dat uiteindelijk het CFT een goedkeurende bevoegdheid krijgt op uitgaven van de overheid, mocht de entiteit van mening zijn dat we ons niet houden aan genoeg vorderingen. Dus ingrijpend, lijkt me. Er is gekozen om geen limitatieve opsomming te maken van de gevallen waarin dit van toepasselijk zou kunnen zijn, maar juist voorbeelden van dingen waar we ons al jaren niet aan houden. Zoals een goedkeurende controleverklaring bij jaarrekening. Uitgaves die nog niet begroot zijn. Nou, volgens mij in de redelijkheid lijkt het dat dat ook niet gaat lukken zonder dat die hervormingen al zijn ingevoerd. Dus zijn dit, nee, ik moet het inleiden, want anders snapt u de context niet. Dus de vraag is, zijn er veranderingen aangebracht in dit artikel en wat dit betreft textueel in de aanpassing van wat nu op tafel ligt voor de Rijkswet? En zo niet, wat zijn de moverende redenen van Nederland om dit niet te doen in deze fase? Kijk, ik ga hier niet de onderhandelingen die wij de afgelopen tijd gevoerd hebben, zeg maar één voor één artikelsgewijs toelichten. Want ik zeg de heer Martina na, de procedure die hiervoor geldt is heel simpel. Het is een overeenkomst tussen in dit geval de regering van Curaçao en de regering van Nederland. Dat stuk zal naar de Raad van State van het Koninkrijk worden gestuurd met een aantal prealabele vragen. Daar komt een commentaar op terug. Dan gaan we weer om tafel zitten en dat sturen we vervolgens naar de Staten van Curaçao en de Tweede Kamer. Dan zal ook duidelijk zijn, want u citeert nu uit artikelen van het concept van 10 juli, wat er veranderd is. Dat was ook het antwoord op de vraag wat ik eerder gaf. En dan zal ook duidelijk zijn hoe dat artikel 33, waar u over spreekt, hoe dat al dan niet is aangepast. In algemene zin kan ik zeggen dat de entiteit en de consensus Rijkswet natuurlijk niet in één keer, doordat het kracht van wet krijgt, alle problemen oplost. Als je het hebt over de financiële hervormingen, en daar hebben we natuurlijk al eerder over gesproken, ligt er een behoorlijke uitdaging om zaken beter te doen. De Rijkswet Financieel Toezicht, waar we natuurlijk ook al langer mee te maken hebben, heeft niet op alle punten ervoor kunnen zorgen dat dat op dit moment al gaat zoals we zouden willen dat het gaat. Daar zal die entiteit een rol in kunnen spelen. Daar zal ook het goede contact tussen de regeringen van belang zijn. En ook de transparantie, als het eenmaal een parlementaire behandeling wordt, want dan kan iedereen zien wat er in die wet staat. Daar kunnen ook alle parlementen daar hun zegje over doen.
En dat is ook het proces wat we met z'n allen kennen. Dus ik begrijp uw vraag, maar ik kan hem op dit moment niet beantwoorden. Anders dan dat ik zeg dat wij overeenstemming hebben bereikt over hetgeen wat er nu voor ligt. Dank u. We hebben nog 5 vragen en voor elk 2 minuten. Meneer Sulvaran. Mi pergunta também na senhora Renato, me de bola repetir, bastante tá mencionar era novo, pero mais me de bola dirigir mi mesmo pergunta, bastante não tem nenhum conteúdo na apresentar na pueblo, bastante não explica especificamente Kiko of que direção bastante vai nem nas cifras, nem na estratégia. A base de Kiko pode querer pueblo de Curaçao tem que seguir boa campanha política que era novo nós vai dentro. Bom, na primeiro lugar, me notivando campanha político, lo qual nos hace agora aqui, depois de 3 lunas de conversação, nos chega numa base de colaboração, que também está onde tarefa que nos apone para o gabinete aqui, para ter conteúdo novo, para o qual está colaboração com o Reino, com Holanda, mas também nos humanos de Aruba e Sint Maarten, den el landspakket, como te quer agora que sim, lo vai vir a público, como que aqui nos acaba de firma, bota mira tour e objetivo em geral, riba território de enseñanza, de cuido, também na rural economia, e den esse tem diferentes iniciativas que nós temos que fazer. Kiko mi por fazer sim, lo qual nós temos que fazer está executar. Que mendi no próximo dia não também, te pensei, senhor Knops bem com delegação, que está junto com nós awe, lo vai sinta que nós ainda não para vai com imediatamente vai executar o programa aqui na benefício de nossa comunidade. Lo qual me provisa também acerca que não somente a Holanda está facilitar financiamento para o qual está liquidez que nós ministério para nosso presupuesto e também sustém na empresa e também sustém social, por exemplo, estão com a perda de trabalho ou está buscando trabalho, mas também assim bijdragen de forma de donação, simplesmente em giften, para o qual está, entre outros, enseñanza. Então, queda na nós, que nós vai lá, é aqui na papel, ou nós vai pôr em ação, caminho o pueblo lo mira benefício, e amanhã, papiando de campanha política, o pueblo também tem sua chance para buscar. Dank u, senhor Broera. Dank u. Bon dia, bon Simon. Ik heb Kees Broer, de Volkskrant. Ik heb een vraag voor staatssecretaris Knops. Meneer Knops, u heeft na een half jaar een akkoord met Curaçao. En Aruba geeft aan dat het vertrouwen heeft dat ze nog ver met u komt. Dan gaat u morgen naar Sint Eustatius en Saba. En u gaat niet naar Sint Maarten. U heeft eerder in een recente brief aangegeven dat u welwillendheid met betrekking tot Sint Maarten en de opstelling van het land zijn grenzen kent. Heeft u hoop dat u met Sint Maarten nog ergens uitkomt? Ik heb altijd hoop. Hoop doet leven, zou ik bijna zeggen. We hebben overigens, het is niet dat we al 5 maanden bezig zijn. We hebben natuurlijk 10 juli hebben wij dit pakket in de Rijksministerraad aangeboden voor alle 3 de landen. Op dat moment zijn we onmiddellijk na afloop van die Rijksministerraad met Aruba aan tafel gaan zitten en was de veronderstelling dat we er snel uit zouden kunnen zijn. Dat is helaas niet gebeurd. Sint Maarten voldeed nog niet aan de voorwaarden en Curaçao was op dat moment niet akkoord. Daar zijn de gesprekken later mee begonnen. Wat we nu kunnen constateren is dat zowel Curaçao, dat is afgelopen vrijdag vastgesteld, als Aruba, dat is al eerder vastgesteld, voldaan heeft aan de voorwaarden voor de tweede tranche. Dat is namelijk een voorwaarde om over de volgende tranche te kunnen praten en te kunnen onderhandelen. Dus onder andere over de consensusrijkswetgeving, de entiteit en het landenpakket. Sint Maarten heeft daar nog niet aan voldaan. Dus wij wachten nog op adviezen van het CFT of men voldaan heeft. Of dat wordt getoetst of men echt voldaan heeft aan die voorwaarden. Zoals dat ook bij Curaçao en Aruba is gebeurd. Als dat het geval is, dan worden die gesprekken geopend. Dat geldt, net zoals er met Curaçao ook gegaan is, ook voor Sint Maarten. We kunnen niet ontkennen dat het tempo waarin dat gebeurt een ander tempo is dan dat hier in Curaçao is gebeurd. Kijk, we praten over een enorm steunpakket, wat sinds april, zeker met het toekennen van de derde tranche, nu is toegekend bijvoorbeeld aan Curaçao. Meer dan 500 miljard Antilliaanse gulden. En het is nog niet het einde waarschijnlijk, als we kijken hoe de pandemie zich ontwikkelt. Dus dat gaat over gigantische bedragen. En dan wil je zeker weten dat de regeringen van de landen zich ook committeren als eerste. Daarna komen de parlementen. Maar de regeringen zich committeren aan dat enorme pakket. Want het is niet alleen een kwestie van leningen. Het is niet alleen een kwestie van giften. Het is ook
de noodzaak inzien om een aantal dingen anders te gaan doen. En dat heeft Curaçao gedaan. Ik hoop dat we met Aruba ook een eind die richting uitkomen. En als Sint Maarten voldaan heeft aan de tweede tranche, kunnen ook die gesprekken geopend worden. We zitten met een kleine uitdaging. We hebben nog 5 minuten en 3 vragen. Dus u kunt zelf de rekensom maken. Dus dank u wel dat u het ook kort zult houden. We hebben meneer Rafaela, Hart en Nobrega. In die volgorde. Meneer Rafaela. Goedemiddag, minister en staatssecretaris. Ik ga deze vraag bewust in het parlement stellen, maar ik hoop dat zowel de staatssecretaris als de minister-president daar een reactie op geven. We hebben geen kennis genomen van de inhoud van wat allemaal naar voren is gekomen. Nós não tomamos nota disso aí. Pero, brevemente, mas o ministro-presidente mencionar ensinança, economia, governo, etc. No qual eu consumimos, me vou de outra maneira, tá? Não tem área na nova, porque, por exemplo, nós temos isla, com 95% nós está importando coisa. Holanda é país que hobby avançar no terreno de agricultura, cria e pesca. Cada vez que nós papi, que nós que de direção só nós economia, overheid, finanças, etc. Senhora Rafaela, que dia nós começasse algo com agricultura, de paquete que tem caminho que vai investir grandemente de agricultura, cria e pesca, para nos garantir segurança de comida na Curaçao. Dank u. Ik contesta cortico. Sim, de que de parte de Holanda, senhor Knops está hopi capaz para contestar a pergunta e me que pedi para senhor Martina doen een reactie op die. Ja, meneer Knops, landbouw. Ja, ik kom uit laat ik zeggen, een boerenfamilie. Dus landbouw gaat mij na aan het hart. En we hebben voorafgaande nota bene aan deze bijeenkomst, maar ook al eerder, hebben we dit punt uitgebreid besproken. Omdat ik echt denk dat er juist vanwege de kennis en kunde die er in Nederland is, heel veel voor elkaar kunnen betekenen op het gebied van die ontwikkeling van de landbouw. Ook in dit klimaat, want dat is natuurlijk een ander klimaat dan in Nederland. Dus ik heb het niet over politiek klimaat, maar over het weer. De klimatologische omstandigheden. En daar kan denk ik veel meer. We hebben natuurlijk met de crisis Venezuela gezien. De relatie die onder druk stond, de grenzen die gesloten werden door Venezuela. In hoeverre Curaçao en ook andere landen afhankelijk waren van Venezuela. Ik denk dat alle potentie hier is om dat te ontwikkelen. En dat kan dus ook onderdeel uitmaken van zo'n ontwikkelingspakket. Dat is niet iets wat wij vanuit Den Haag gaan opleggen. Maar we hebben wel aangeboden om de kennis die we hebben, om die in te zetten. Om samen met Curaçao en vooral ook met investeerders, met bedrijven, ondernemers die dat willen doen. Om dat op te pakken. Dat gaat nog veel verder dan alleen maar, en er zijn al initiatieven van op het eiland, maar ik denk dat dat nog veel meer kan. Dus dat heeft tot doel om minder afhankelijk te worden van anderen. De kosten van gezonde voeding omlaag te brengen, want dat is natuurlijk ook een punt. Ongezonde voeding, leefstijlziektes, die leiden tot hoge kosten in de gezondheidszorg ook de komende jaren. En ik denk dat Curaçao echt een uitdaging heeft op dat vlak om ook te investeren in die duurzame en gezonde landbouw. Dus gewoon echt letterlijk in eigen belang. Dus daar hebben we al gesprekken over. En ik ga ervan uit, maar dat mag de heer Ruggenaat invullen, dat hetgeen wat hij vanochtend zei, dat kan hij hier ook gewoon zeggen, dat daar ook ambities liggen op dat vlak. Cortico, meneer Martina. me quero nós temos uma oportunidade única hoje que o COHO tem capítulo de desarrollo econômico nós vamos promover todo no sector onde sector importante está agricultura e crio de bestia e pesca. E no momento que nós por criar maneira de business cases não bom, que meni programas não bom, projetos não bom, que está rende, e financiamento via de COHO também disponível, que meni oportunidade única no momento não aqui para de uma forma dirigida e agressiva, nós vamos estimular também o setor de agricultura e maneira para pensar, Holanda, onde o país está top, de sector seguro, não somente financiamento de parte de capital, mas também financiamento de parte de capital humano. Tudo isso aqui, via de COHO, também é acessível e disponível. Dank u. Ik verval in herhaling, maar het programma is zeer rigide. Ik heb nog slechts ruimte voor 2 vragen. En dan zullen we het moeten afsluiten. Dan zitten we eigenlijk al over de tijd. Dus we hebben nog meneer Hart en meneer Nobrega.
Ja, meneer Knops, in navolging van wat u zojuist zei over de vraag over Sint Maarten Aruba. U geeft zelf aan dat Sint Maarten nog niet akkoord gaat. Kunt u specifiek aangeven met welke punten Sint Maarten moeite heeft waar Curaçao wel akkoord mee is gegaan? Nou, ik heb niet gezegd dat Sint Maarten niet akkoord gaat. Ik heb gezegd dat Sint Maarten niet voldoet aan de voorwaarden uit de tweede tranche. En dat zijn dezelfde voorwaarden die feitelijk ook gesteld zijn aan Curaçao en Aruba. Dat gaat over hervorming in het pensioenstelsel bijvoorbeeld, in de financiële sector. En dat is op dit moment nog niet vastgesteld dat men daaraan voldaan heeft. Daar vinden op dit moment gesprekken over plaats tussen het CFT, die de Rijksministerraad daarover adviseert, en Sint Maarten. En ik wacht die adviezen af. En als die adviezen zouden luiden van men heeft voldaan, dan wordt dat formeel vastgesteld. En dan biedt dat ook de opening om te gaan spreken over de derde tranche, inclusief alles wat daarbij hoort. Dank u. En dat brengt ons tot de laatste vraag en die wordt gesteld door de heer Nobrega. Goedemorgen, ik hou het kort. Waar kunnen de landen elkaar over 5 jaar op afrekenen? Aan wie wordt de vraag gesteld? Ja, ik vind dat een hele goede vraag, want uiteindelijk komt het daarop neer. Dit is echt een mijlpaal dat we hier getekend hebben, maar uiteindelijk gaat het erom, kun je aantoonbaar maken dat je de economie van Curaçao sterker hebt gemaakt. Dat we de afspraken die we nu gemaakt hebben naar elkaar toe ook nakomen. Dat is heel belangrijk. En dat is niet alleen maar een kwestie tussen de mensen die nu net getekend hebben, maar dat gaat ook over de brede politiek. Dus parlementen zou ik bijna willen zeggen. Dat vraagt soms om cultuurverandering. Nou, als er één voordeel is van deze crisis, is dat we allemaal van de een op de andere dag dingen anders hebben moeten doen dan we tientallen jaren daarvoor gedaan hebben. Dus dat biedt ook kansen om het nu ook anders te doen. Om te laten zien dat het wel kan, want het moet namelijk. We kunnen ons niet permitteren om het niet te doen. En dan moet het ertoe leiden dat het onderwijs verbeterd is, dat het perspectief op banen verbeterd is, dat de economie gediversifieerd is, dat private partijen vertrouwen hebben in deze koers, van in dit geval deze regering, die heeft gezegd we gaan een aantal dingen anders doen. Uiteindelijk is het privaat kapitaal wat ervoor zorgt dat er economische ontwikkeling komt. En die kijken vooral naar, is het stabiel? Hebben we vertrouwen in een goede aanpak? Bijvoorbeeld onderwerp wat nog niet genoemd is. We hebben natuurlijk de overheidshervormingen op het gebied van financiën gehad, maar ook bijvoorbeeld de rechtsstaat is ook een heel belangrijk onderwerp. Dus op tal van terreinen, en dat zit ook in het landenpakket, zul je die voortgang moeten boeken om uiteindelijk moeten kunnen zeggen dat er, ja, heel simpel, economische groei, minder werkloosheid, betere cijfers in de gezondheidszorg, daar zouden wij elkaar op moeten durven afrekenen over 5 jaar. Dank u, meneer Knops. Meneer Ruggenaat. De basis voor de samenwerking is de Rijkswet en ook het landspakket. Dus dat is, we gaan er vanuit van 6 jaar met de mogelijkheid om te verlengen. Ik zal het zo beantwoorden, we kunnen niet wachten op 5 jaar. Er is een hele grote noden, we zijn in een crisis. En we moeten versneld hervormen om perspectief te creëren, maar ook om resultaat te laten zien op gebieden dat belangrijk is voor de bevolking. Banen, onderwijs, toegankelijke zorg enzovoorts en vooral vertrouwen. Dus het blijft een continu proces. Dus in die samenwerking gaan we ook elkaar aan de afspraken houden met, laat zeggen, een oog op het resultaat. Elkaar beter leren begrijpen, zodat die samenwerking ook langdurig beter gaat met nieuwe invulling. En vooral ook transparant maken. Daar moeten we nog de komende dagen over praten. Maar als wij willen laten zien aan onze bevolking, maar ook aan de volkeren van het Koninkrijk, moet het transparant. Bij wijze van spreken, maar dit is mijn wens, moeten ze de voortgang kunnen volgen via het internet. Dan kan iedereen zien wat lukt, wanneer. En wat niet, waarom niet en hoe passen we aan om te zorgen dat het wel lukt. Danki, senhor Ruggenaat, danki, senhor Knops e danki, senhor Martina. Na bosso di prensa tambe danki grande. Mi che pidi vostang atenção pa con nós trabalho seguir com o processo. Mi te pidi prensa pa por a passa di porta te para trás, pa sobra ting algo bonita pa nós donar een tikje attention aan met de gang. En de delegaties wil ik vragen om gebruik te maken van de middelste deur. Bosso, hopi danki, ku bosso presencia aqui, ku bossang participación na conferencia de prensa conjunto aqui. Me te desea bossang feliz dia.